Na vele uren graven heeft het team van ADC Archeoprojecten uit Amersfoort de klus hier in Hippolytushoef geklaard. Maar wat heeft men nou allemaal gevonden op de plaats waar vroeger een bakkerij heeft gestaan? Nou, we zijn vandaag met de laatste dag van de opgraving bezig. We zitten hier aan de westkant van het perceel, aan de Hoofdstraat. Was spannend eigenlijk, want je weet natuurlijk nooit wat je tegen gaat komen. Ik had gehoopt dat we nog wat middeleeuwse sporen zouden vinden. Nou, we hebben er een paar gevonden, wat paalgaten uit de 13e, 14e eeuw. Maar we zien vooral hier achter ons een terrein met enorm veel sporen uit een iets latere periode, uit de 16e, 17e, 18e eeuw. Veel kuilen die volgedempt zijn met afval. En dat is voor ons heel fijn, want daarmee kunnen we die sporen dateren. Het is een potje met hoestzalf, coughing paste, uit Grimsby. Dus waarschijnlijk een Engels importpotje. De periode is wat onduidelijk, maar dat zal niet super oud zijn, maar nou ja, misschien toch wel een kleine 100 jaar. We hadden nog een ander flesje, nog heeft waarschijnlijk een brandgel ingezeten, want je ziet hier in de dop zie je nog het brandspoortje lopen van de lont die erin gezeten heeft. Dus dat zijn gewoon ja, de leuke dingen. Dus je hebt gewoon wel veel gevonden? Enorm veel gevonden, ja. Ik dacht, we doen het even snel de laatste dag, maar... Ja, ik heb nog even wat versterking moeten inroepen, want anders zouden we het niet redden voor het donker. Ja. Dus veel gevonden. Waar komt het straks allemaal te liggen? Kunnen de mensen daar ook bekijken? Ja, we zijn zeker van plan om dit tentoon te stellen, want het is gewoon heel bijzonder dat hier op een gegraven wordt. Ja, dan moeten we nog overleggen met de gemeente. Misschien in het lokaal museum, Viking Informatiecentrum, gemeentehuis. Maar het liefst natuurlijk een beetje op het eiland, op Wieringen, waar iedereen ervan kan genieten. Dat was ook heel veel belangstelling hè, van de bevolking, maar ook van de scholen met klassen. Ja, dat is echt enorm. Ik had al verwacht dat er wel veel aanloop zou zijn, omdat we natuurlijk midden in het dorpcentrum zitten. Maar mijn collega Joost die heeft 4 schoolklassen gehad. Die heeft honderden mensen gesproken. Ja, iedereen vindt er wel wat van, die is enthousiast, die heeft herinneringen bij deze plek. En is ook heel erg verbaasd dat we hier nog zoveel oude sporen en vondsten doen. Misschien een leuke anekdote. Je hebt een beetje roots hier in Wieringen liggen eigenlijk. Ja. Jouw eerste metaaldetector heb je ook hier vlakbij weggehaald, hè? Ja, dat klopt. Ja, bij Dirk Jan Laan. En, die is net verhuisd een paar jaar geleden hier. Dus we graven nu echt in zijn voortuin. En dat is heel toevallig. Komt allemaal mooi samen dan, hè? Ja. Wanneer kunnen we het eventueel verwachten wat het tentoonstel gaat worden? Of duurt het nog een hele tijd? Ja, het duurt natuurlijk al een tijd. We moeten die vondsten schoonmaken. Ik moet daar een rapport over schrijven. Maar ja, ik denk zeker wel dit jaar dat er ergens een tentoonstelling gepland kan worden.